Jurk aan, Delftsblauwe bril op en natuurlijk de lipjes gestift. Miek is een bekend gezicht in het Oranje Legioen met haar kaashoed en natuurlijk klompen aan. En de vraag is of de Amerikanen net zo dol zijn op haar outfit. Ik weet niet wat de veiligheidsregels zijn. Ik bedoel, houten klump, ja, ik kan me voorstellen dat het gevaarlijk is, maar... En in de kaas op haar hoofd zou je in theorie natuurlijk iets kunnen verstoppen. Maar goed, dat zijn zorgen voor later. Eerst moet ze de kaas nog in haar koffer proppen en natuurlijk ook een reserve cheese. En dan zit mijn koffer en traint vol. Maar daar moet u weken mee doen. Ja, maar ik heb 15 onderboxen bij me. Kan goed passen, hè. Dat is het belangrijkste, denk ik. Voor Miek is het land van Trump nooit ver weg. Nee, ik ben altijd in Amerika. Ik ben elke dag in Amerika. Ah, dat is wel uniek. En we hebben ook een president en een prins. Ik heb nog een reservekostuum, dat neem ik ook mee. Omdat Miek zo vaak naar Interlands gaat, hoeft ze geen duizenden dollars te betalen. $60 per kaartje. En omdat haar koffer zo vol zit met kazen, stapt Miek met haar reservejurk aan in het vliegtuig om ruimte te besparen. In dit nuchtere Amerika kijken ze nergens meer van op.